Mensen neemt de burgerforums willen politie en justitie onderzoeken hoe mensen over het DNA-verwantschapsonderzoek denken. Justitie zal de komende weken mensen uit de gemeenten Dantemediel, Kalmeloon en Karsel en Vrije om hier mee te doen. Ik denk dat het wel valt of staat met een goede voorlichting. Mensen moeten weten waarom ze het doen. Het is een heel gruwelijk misdrijf wat hier heeft plaatsgevonden. Wij willen dat oplossen en wij hopen daarom dat mensen daarom al deel willen nemen. En wij willen dat bekrachtigen om ze goede informatie, goede voorlichting te geven over dit grootschalig verwantschapsonderzoek. Net burgemeester Albert van Dantemediel heeft er een soort draagvlak uit de omjouwing voor het DNA-onderzoek. De mensen kennende willen elk wel dat het duidelijk wordt. En ik denk toch dat er veel best mensen geweest die het net willen. Maar ik denk dat dat gros toch zei van ja, ik wil wel meewerken. Het burgerforum is vooral bedoeld om vragen over het DNA-verwantschapsonderzoek te beantwoorden. Wat gebeurt er met mijn DNA als ik dat heb afgestaan? Ook vragen, stel dat ik mijn DNA afsta en ik haal daarmee mijn neef naar voren bijvoorbeeld, dat dat een mogelijke dader is. Komt hij dat dan te weten? Dat soort vragen denken wij dat er leeft, maar ja, dat horen we graag straks van de mensen uit het burgerpanel. Nou, ik denk dat het wel verstandig is om op die manier te doen. Dat je daar waar het plak vindt, in een aantal dorpen, dat je er toch aanspreekpunten hebt. Zodat je goed weet wat er leeft en hoe het field wordt. Ik denk dat dat wel een verstandige set is. Justitie wil nog verder vakantie uiteenzetten met de burgerforums.